moeder. Samen. Ja, als ze samen zijn, dan worden ze gewoon. Ja, maar dit hebben ze al een paar keer gedaan en die... Hij gaat rennen, maar hij weet niet zo goed hoe hij het aanpakt. Dan maar een hoop kabaal. Ja. Moet je bakken, moet je bakken, ga rennen, ga rennen. Net of hij geen raad weet met dat gestooi van die van ons. Dat hij dat Ja. wild vindt of zo. Nou, eigenlijk is Storm best wel onzeker. Dus dan gaat hij ook gewoon heel goed luid maken. Jij vindt het ook niet leuk dat we weer gaan, hè? Rust hersteld. Favoriete positie, hè?